En als ze klaar is gekomen, dan komen we natuurlijk op het leg heen. En we hebben echt een speciale prijs. Een hele speciale prijs. En dat is geïnitieerd door Big. En ongetwijfeld kent je Big. Dat staat voor Burgerinitiatief Geleen. Die hebben 3000 hits per dag. Die gewoon geld verdienen. Die gewoon echt geld verdienen. Maar het Big heeft een prijs. Het staat namelijk voor het politiek signaal. 21 maart krijg je alle stemmen. Om te zorgen dat ook gelijk op de kaart gezet wordt. En het Big heeft een prijs. En je gelooft het niet. Dat is de KUS. De KUS 2008 jaar. We gaan moet ik soms nog gehad. Ja. Ik volg even de adjudant. De prins gaat de moeder eten. Maar de adjudant geeft de KUS even het roet horen. Kijk. En als we onder de soort KUS hebben gezien. Kijk het zo. Überhandigen aan onze stadsprins Brian. En nu is de vraag, wij geven de eerste kus van hoe de Big kregen 2008 jaar. En ik ga even kijken naar Wim. Wim Vrijendelfen. Is ze hier? Zit ze hier? Goed. Dit is het zo. Betekent dat de vrouw de eerste kus 2008 jaar kreeg voor de Big. En de stemers minder en nemers meer, die vrouw heeft immer kritiek. Maar als je goed luistert naar de kritiek, zit er altijd een positieve ondertoon in. En zeker met het hart van Geleen. En de kus 2008 jaar, dat gaat nog nemers minder, maar ook nemers meer. Nou, Gilles Goossens, geboren Harten. Tegen de Buitenbos en Zonmars. We waren net onze stadsprins altijd een geweldige toespraak die te verhandigen van jouw medaille. Maar ik denk, dit gaat er gewoon zomaar gewoon. Beste Jules, natuurlijk uit het hart van Big, voor deze kus 2008 jaar uit Hein van onze stadsprins. Ja, en Jules, kijk, du wilt iets toch even gaat zeggen. Jules, du wilt het zeggen, man. Het vroeg of het een wisseltrofee is, of dat ze nog houden. Het is een wisseltrofee. Nee, je mag ze houden. Je mag zelf weten wat ze betekent. Jazeker, mag ze houden. Want zo kus, dat wil ze waren. Kom, goed. Begin de Vlaamse. Zeg op de bühne af, rond feesten en Geleen voor altijd.